ai, nos pai tem ai, nos vida, nos bolhas ai, nos cresce. We leven, we zijn jarig. Sim, o processo de lamentavelmente nós vamos morrer. Lamentavelmente nós vamos morrer. Het kan gebeuren dat wij helaas sterven. Se está lá dentro de cá. Want het is al laat in de nacht. Nós sabemos que dia estamos de vai. We weten allemaal dat we niet weten wanneer we gaan. Sim, está lá dentro de cá. Daarom is het al laat in de nacht. Dus tempo para nos cuidar. Dus het is tijd om onszelf te veranderen. Laat ons comportarnos decentemente como si fuera de día claro. Não ir para uma vida de parada, porqueria, inmoralidade sexual, uma vida para o time de pleito e de envidia. Laat ons viva como si fuera de día claro. Laten we ons gedragen alsof het al dag is. Laat ons viva como si fuera de presencia de Dios no está. Laten we leven alsof we in de tegenwoordigheid van de Heer zijn. Laat ons viva como si fuéramos Tayanacaba, passando vida com Ele. Laten we leven alsof we al daar zijn en ons leven met Hem spenderen. Uma vida que te agrade. Een leven die Hem behaagt. Sabe, nós estamos vivendo de tempo. En we leven in een tijd. Caminha como cristiano. Waar wij als christenen. O tempo sim, ninda pomés e erros. We moeten leren om onszelf dingen te onthouden. Sim, correto, onthouden. Sabe a palavra do Senhor? Esse é saco da bomba, que ele se torna. Esse é saco da bomba, que ele se torna. Want het woord leert mij degene die weet wat goed is om te doen. En wie niet doet, begaat een zonde. Die hora nos carne da pidi, nos saco, não necessariamente agradar a Deus. Soms vraagt ons vlees dingen van ons die God eigenlijk niet behagen. E die hora também carne da pidi, nos saco. Dan is het neutraal. En soms vraagt het vlees ons ook dingen die, laten we zeggen, neutraal zijn. Sí, pero sin embargo, nos sin posibilidad, si Dios pide de nos. Maar ondanks dit hebben we dingen te doen die God van ons vraagt. E obviamente nos preferirá de satisfazer a carne. En vaak kiezen wij ervoor om ons vlees zijn zin te geven. In vez de assim, e mostrar que Deus está exigindo de nós. In plaats van te doen datgene wat God van ons vraagt. Quem mira a minha necessidade? Wie kijkt naar mijn noden? Pero obviamente nossa maneira de pensar. Maar vaak met onze manier van denken. Nós se deixou que se não breekt weg. Dan kijken we naar de situatie en dan zeggen wij nood breekt weg. Als we começam a ja, ok, de nood, Senhor. Dus ja, ik heb wel een belofte gemaakt, vader, maar ja, dit is de nood. A palavra do Senhor diz que o Senhor permitir, teve. Het woord laat mij weten dat bij God wat je belooft dat je dat ook waar moet maken. Begrijp je? Dizer que o Senhor permitir, teve. Bij God moet je je beloftes waarmaken. Senhor, o Senhor explica. Se o Senhor não está, passa. Daarom kunnen wij bepaalde situaties die we meemaken niet uitleggen soms. E que hora pensado bom, se base em promessa de Deus e que assim cumpriu. En denk eens goed na of jij ooit een belofte hebt gemaakt aan de Heer en dat niet hebt volbracht. Senhor também me. Want men gaat en dan komt terug. Sabe, né? Porque eu me boomerang. Net als een moeder. E também me. Hij gaat en hij komt weer terug. Mas não é porque ele é Het is niet alleen als je werkt dat hij terugkomt. mas teria força e duvidar mesmo para ti. Je kan hem hard werpen en vergeten dat je hem uitgestuurd hebt. Agora vai duvidar tanto na cabeça. En wanneer je het vergeten bent, komt hij terug en raakt hij jou in je hoofd. Na Bíblia, Want hij komt terug. cumpriu Deus. Kom je belofte A staan. minha tem que pedir vestir com Cristo. Vanochtend wil ik het hebben over gekleed met Christus. Vestir com Cristo. Gekleed met Christus. E nós vamos mirar, vamos observar, vamos observar. En ik herhaal het nogmaals. Nós não comunica, nós conhecemos na Senhor. Dat we onszelf bepaalde dingen moeten onthouden op sommige momenten. Maneira de pensar, eu tenho algo que descer lá, pecaminoso, descer lá, de carne, lá nos imensos. Om de zondige verlangens tegen, dus de verlangens van je vlees. E eu tenho algo constant neutral, maneira de chamar. En je komt ook de neutrale dingen tegen. O que nós fazemos, é como nós dizemos, pecado, great, bom, nós. Velen van ons zijn al op het punt gekomen dat we zeggen, nee, geen zonde voor mij. Pero como está falando, é constant neutral. Maar hoe staat
wij tegenover de neutrale dingen. A mim turno sentido na cabeça nos o quebra é promessa que botar se bom pessoa que tem necessidade. Daarom waren al onze zintuigen ons zeggen van, als je deze belofte brengt, is het goed, want je voldoet aan je noden. Sim, vou pensar logicamente outra discussão para ver o perdão. En als je dat logisch bedenkt, zie je dat je in een lastige situatie zit. O tipo quebra promessa. Dus je moet de belofte breken. Então traz Het werkt niet zo. Of ze maken een postnaam neutrale hoor. Dat ik verder ga, nog even dit. We hebben net gehad over neutrale dingen. Sim, pero você pode ver que postnaam indicado. Só que não é para não papi mais que postnaam indicado. En we hebben het ook gehad over de vleeselijke dingen. Want hier heeft het over het vlees. Ovviamente parlarla, io devo preparare in lingua, mas, Mensen die feestjes aflopen, oratoria, mensen die dronken zijn, immoralità sessuale, ontucht, e da parentini, pleitamento e invidia. een losbandig leven en een oneenigheid. Metade nome Zo worden wij naam genoemd. sowieso moet ik staan in mobiele waar misschien moet ze schaffen afkomen. Dus als je ziet dat een van deze dingen deel uitmaken van jouw leven, moet je beginnen met afschaffen. Táxi bijvoorbeeld, táxi bijvoorbeeld. Je moet ze gewoon weghalen. Dus wat er is, pero vestimos o mesmo por Cristo Jesus. E stop de busca para satisfazer o desejo natural do bem e de natureza pecaminosa. Maar 14 zegt nee, we moeten ons als het ware wapenen met de Heer Jezus Christus en niet ons zondige eeuwig koesteren dat tot allerlei begeerte aanzet. Vestir Cristo. Kleed jezelf met Christus. Estás a legal agora de história de Isaac, Jacob e Esau. En het laat mij denken aan het verhaal van Isaac, Jacob en Esau. Dado momento Isaac vira assim na Biel. Isaac werd op den duur zo oud. Ela vira assim na grande de idade. En ze werd wat ouder. Então, a sua vista vai relacionar por a mira. En zijn zicht ging achteruit. E Isaac estava em 12, Jacob e Esau. En Isaac had 2 zonen, Jacob en Esau. While Esau estava lá, ele o mais grande. Esau was de oudste kind. Dus ele não vai ser isso, herência. Dus de zoon die eigenlijk de erfenis zou moeten krijgen. Outra palavra que mandava, muita missão, está em Gênesis 27. En het woord laat ons zien in Genesis 27. Que é a história que fala. Hier staat dit verhaal. Em Gênesis 27. In Genesis 27. Pero nós não vai descer, nós está opinado, pero ninguém por estar aparecer na casa. En ik wil je bemoedigen om dit thuis te lezen. Sim, agora com Isaac, sua vista vai atrás. Você tem que pular e escutar para Isaac o que ele tinha. En Isaac zijn zicht ging achteruit, dus hij moest gewoon voelen met wie hij op dat moment te doen had. In ieder geval, na minha dia, que está com Jacob, a vista sumiço, e lanche, e coelho de lanche. En wat ik wil zeggen is dat Jacob zich bedekte met de vel van de lammetjes. Ele vai cerca Isaac, En hij ging naar zijn vader. pretendendo que está Esau. En hij deed zich voor als Esau. Ele toma soldados seguintes. Hij nam zijn vader in de maling. Pero ele estava querendo que Esau aprisionar Jacob. Maar de vader, denkende dat hij Esau voor zich had, zegende Jacob in. E como pastor, ele estava a vestir o coelho de lanche. Waarom? Omdat Jacob gekleed was met de vel van de lam. Quem Cristo está? Wie is Christus? Quem João Bautista visa Cristo está? Wie zei Johannes de Doper dat Christus was? Ele diz, até lanche que Deus não quita o pecado do mundo. Hij zei, dit is het lam van God dat de zonde van de wereld wegneemt. Agora, obrigado, esse lanche que Deus não quita o pecado do mundo. Weet je dat nog van vroeger? Bij de katholieke kerk? Lanche de Deus não quita o pecado do mundo. Het lam van God dat de zonde van de wereld wegneemt. Ao estar preparado, visto com esse lanche para Deus providenciar. Ben jij bereid of ben je bereid om bekleed te worden als een lam, zodat God jou kan zegenen? Maneira Jacob a visto com esse coelho de lanche. Net zoals Jacob zichzelf met de vel van de lam heeft bedekt. Nos importuna Deus assim, dessa maneira. Jacob toma Isaac assim. We kunnen God niet in de maling nemen, net zoals Jacob Isaac voor in de maling heeft genomen. Sim, pero uma vez vestir el lanche de Deus que quita o pecado do mundo. Maar als je eenmaal gekleed bent met een lam van God die de zonde van de
quase nada outro, como te disse, bendicionar. Dan kan God niets anders doen dan jou zegenen. E não quase nada outro, como te disse, dentro de vida e tocá-lo. Hij kan er niets anders doen dan in jouw leven komen en jou aanraken. E quase nada outro, dentro de vida e restaurá-lo. Hij kan niets anders doen dan in jouw leven te komen en jou te herstellen. Mas só botar vestir o elante de Deus. Want je bent gekleed met het lam van God. Tem como eu me Begrijp je mij vanochtend? Rota, como nós vestir o elante de Deus? Eu tô. Hoe kunnen wij ons kleden met het lam van God? Quem é viste o elante de Deus? Wie wil het lam van God kleden? A mim que viste o elante de Deus. Ik wil me kleden met het lam van A mim que God. viste Cristo. Ik wil Christus kleden. Como nós viste o todo. Hoe kunnen we ons aankleden? Como de quem nós viste? Hoe denk je dat we onszelf kunnen aankleden? Vivando de maneira que ele viva. Door te leven zoals Hij geleefd heeft. Haciendo lo que Él hace. Door datgene te doen wat Hij gedaan heeft. Vida de oração. Een leven van gebed. Dedicação. Een leven van toewijding. Alabança e adoração. Een leven van aanbidding en lofprijs. Buscando de dia e noite. En zoekende dag en nacht. E não tem nenhuma outra maneira. Er is geen enkele andere manier. Ele sabe se não consegue buscar outra maneira. Não tem. Je hoeft niet verder te zoeken naar een andere manier, want er is geen andere manier. Mas o vestir que elante. Want gekleed met het lam Por cara de graça. kun je door op de weg van genade wandelen. Vestir que elante. Gekleed met het lam Por cara de amor. kun je in liefde wandelen. Vestir que elante. Gekleed met het lam Por cara de sanação. kun je wandelen in genezing. Por cara de liberação. Kun je wandelen in bevrijding. Vestir que elante. Por cara de restauração. Gekleed met het lam kun je wandelen in herstel. 5. Jacob estava seguro para que ele na milagre. Zonder dat Jacob zich kleedde met de vacht van het lam, Su tata não pôr bem missionário. zal zijn vader hem niet hebben gezegend. Mas su tata foi na seguro. Want zijn vader voelde hem aan. Ele disse, exatamente o maior. En hij zei, ja, dit is mijn oudste kind. E ele me bendicionar. En hem zal ik zegenen. E a palavra diz que ele tem mim e a mim que ele tem gosto. En het woord zegt, blijf in mij en ik zal in jullie blijven. Quando miramos que ele tem me bate. Zie je me hier? Ik zit in mijn pak. Dus we staan in Cristo. Dus ik moet in Christus zijn. Vestir Cristo. Gekleed met Christus. Batata por mirar Cristo através de mim. Zodat de Vader Christus kan zien door mij heen. Mas até quando pôs Cristo diz, me chamada cielo, agradecida, pide-lhe e constar a sua Want hoe vaak heeft Jezus alleen maar zijn handen hoeven uit te strekken naar de hemel. Zijn Vader te bedanken en de dingen gebeurden. Estava mira Cristo. Want de Vader keek naar Christus. Ou a minha porque me chamam que agradecer Deus, exclamar a Deus, pero nós não nos sucede. En nu willen wij de handen uitstrekken en smeken tot God, maar er gebeurt niets. Mas o homem menos está vestido de Cristo. Want vaak zijn wij niet gekleed met Christus. O homem menos está tapado delante de Deus da vida. Vaak zijn wij niet bedekt met het lam van God dat de zonde van de wereld wegneemt. Agora vai ter que ficar no mundo. En denk eraan, hij neemt de zonde van de wereld weg. Que mesmo quando vestir, quando a cara de ficar. Dus als je gekleed bent, kun je niet in zonde lopen. Mas só é gostado quando vestir. Want je weet dan dat je niet gekleed bent. Você bate, um bate falso lá. Dat pak is dan een vals pak. De material contra larga, contra vai. Van materiaal die vanzelf oplost. Da duradouro. Die niet duurzaam is. Vestir delante. Gekleed met het lam. Vestir o Cristo. Gekleed met Christus. Somos um que ninguém carne só. Want wij willen ons vlees niet onderhouden. Quando me recostar comida para pedir, Begrijp je de dingen waar ik het over heb? nós não estamos dispostos a ninguém. É We carne. zijn niet bereid om onze vlees te negeren. Disposto a ninguém carne. Bereid zijn om E lá me consciência. daar begint het mee. Para começar a caminhar, nós estamos dispostos a vestir o Cristo. Het begint daar waar wij bereid zijn om onszelf te kleden met Christus. Porque cara tem bendição, porque cara tem graça, porque cara tem unção. Als je in de zegeningen wil wandelen, in de genade en in de zalving wil lopen, É para começar a
ze leven